hoog niveau. Fufuro. Geen geld voor ziekenhuizen. Geen geld voor schoolvervoer. Goedemiddag volgers, goedemiddag. Het is niet dat ik vandaag eigenlijk live wilde gaan. Maar ik vond het wel belangrijk vandaag om een mooie korte live te maken. En ik ga je eerlijk zeggen, we hebben niet allemaal tien schone vingers. Maar die corruptie, afufuro. Het is een cultuur geworden voor bepaalde personen en mensen dat men niets te maken heeft. Manting de mij furu, bakana de mij furu, de mij sribi de mij furu. Het is zo jammer. En ik ga het weer zeggen. Ages a volk e strebi. E volk. We Sranan une wiki no. Une shino. Tak da la drei aidama abi. Regering. E potsmana posities. En het is normaal. Elke dag. Wanneer deze gasten opstaan, één in zijn hoofd. Hoe gaan we mensen vernietigen? Hoe gaan we ondernemers vernietigen? En je ziet vandaag weer, heb ik vernomen bij het DNA-gebouw. Moeders staan daar. Percelen worden gewoon van Surinamers. De mij tekagrom. Maar zo frappant. Dat we voor Freudimi. Weet, de president heeft een aantal commissies gezet. Maar mijn vraag. PG. Want we hebben de minister een keer gebracht. En openbaar ministerie, er is niets fout met stelen. Ik vraag me in gemoede af. Welke richting deze openbare ministerie gaat. Maar PG. Ik weet niet als u afspraken hebt met deze regering. Ik weet niet wat voor persoonlijke afspraken hebt met deze regering. Want ik ben nu PG. En er gebeuren normale zaken gewoon. En wanneer men naar de PG schrijft, dan wordt het in de lade vergeten. Ik kan over 3 gevallen praten. Maar goed. PG. Want ik heb gehoord, deze meneer gaat directeur worden van GBB. Daarom ben ik live gekomen. En deze meneer is geplaatst om grondproblemen op te lossen bij het kabinet van de president. Maar PG, stelt u een onderzoek in naar deze meneer Sieuw,
Ramsukul. Ik heb een verzoek, PG. Ik heb een verzoek, OM. Iedereen die geplaatst was als minister, als directeur, als onderdirecteur, als groot inspecteur. Die andere mensen binnen op een stikte 3 dagen een perceel krijgen. En zo frappant ook hoor. De stichting leent het geld aan zijn eigen stichting. Gaan jullie maar na. Dat is nog niet zo erg. Ja toch? Wat is normaal? PG, Hof van Justitie en OM. Ik heb een lijst van notarissen. Ja. Die internationaal en nationaal bekend zijn als corrupte notarissen. En ze doen hard mee met deze gasten. Ja, ze doen hard mee. En die meneer Sue, president, want hij is een presidentcommissie. En ik denk dat hij wordt voorgedragen als directeur. U hebt gelijk, Erik. U hebt gelijk. Ik hoop dat de mensen dat lezen. Ja toch? En deze meneer, OM, ga jullie onderzoeken toen hij geen directeur of commissie was of wat dan ook van de president. Wat hij had. En hij moet komen vertellen aan de PG en Openbare Ministerie. Want van waar met die al die dingen komt. Nana samen kopelen sande. Is fake news toch? Hoe komt hij aan zoveel stichtingen? Is fake news? Ik weet het niet. PG, Openbaar Ministerie. Onderzoeken jullie deze man. We hebben zoveel inlichtingendiensten in Suriname. Oelai. Die kijkt naar die, die kijkt naar die, die kijkt naar die. Onderzoeken jullie hem. Wanneer een nieuwe regering komt. En wij van Sranan gaan kiezen voor een politieke partij. Die door zal gaan met corruptie. Dan moeten jullie op hun stemmen hoor. Dan mogen jullie me zeggen van ja, wanneer je komt. En I will show you my motion. Daarom zeg ik bepaalde dingen niet op mijn life. Maar laat het niet worden wat er nu in Afrika gebeurt. Jullie volgen Afrika toch? Wat met die leiders gebeurt. Ik ben niet zo jong meer. Ik ben niet zo jong meer. Maar er zijn anderen in deze samenleving rondlopen met die gedachten hoor, regering. U moet niet denken dat er geen mensen rondlopen. Met een bepaalde gedachte gaan wat jullie mee bezig zijn met corruptie hoor. Laat het geen Afrika worden wat nu in Afrika gebeurt. Toch? Met die omwentelingen wat er nu gebeurt in Afrika. Want er lopen mensen rond. En als u echte inlichtingen in zich hebt. Ga er vanmiddag gaan onderzoeken. Want die corruptie is zo hoog. Maar heeft volk. We knappen leedja volk. We horen volk dong. Nuchter dong. Nuchter. Bepaalde sani unedu. Net als vanaf met die bonden. Ik wil een paar van ze vragen. Toch? Beter bedanken jullie als bondvoorzitter. Gaan jullie chomen en bami eten? Toch? Laat het voor die meneer. Toch? Die 8 schone vingers heeft. Van de bond. Laat dat ding voor hem. Want jullie allemaal daar hebben niet eens 9 schone vingers. Alles is vuil van jullie. Want wat buiten niet weet, weten bepaalde mensen wel van jullie als bondsvoorzitters. Zie je dat mensen niet eens op straat willen gaan? Want jullie willen verder geen chow mein meer eten.
Jullie willen steak gaan eten bij restaurants. Want jullie moeten die voetranges nog krijgen en die gekregen hebben. Ja toch? En we horen heel volk voor de gek. We horen leden voor de gek. Daarom met watch uno. Want jullie zijn allemaal saksels. Sakas. Toch? Je bewust het volk dom houden. We doen het krabita. Une goed trouwang met de toonvoorzitter. Une goed trouwang met de tak eerlijk. Terwijl man tak eerlijk direct moet naar huis ter beschikking van de minister. En dan maak je schaal. Dat gebeurt op ministeries nu. Jullie denken dat het een supermarkt is. Er zijn geen regels. Ik hoop en ik vraag al die politieke partijen. Laat ze met een corruptieplan komen. Laat ze met een corruptieplan komen. Let me see you mozo voordat Sranan, ik als voorzitter van Sranan, met onze corruptieplan gaat komen. Met onze gezondheidsplan gaat komen. Let me see your motion. Volk crepeert. Volk kan niet tanken. Verpleegsters moeten lenen onderling. Verpleegsters moeten een familie bellen om toiletpapier te brengen. Verpleegsters moeten bellen om beddengoed te brengen. Mensen nemen me kwalijk hoor. Ik heb net, had ik met een paar Brazilianen en dus een Portugees die me in de sorry era. Want ik werk veel met Brazilië. Huh? Dus ik heb me net zo geërgerd. En de regering doet alsof er niets aan de hand. Benzine verhoogd. En die minister van Financiën die zegt niets. Maar je hebt wel die chamars. En die chabrahas. Die hoogheid nog in Miami zitten. Anderen zitten in China. Ga maar naar wie toch? Ga kijken wat op het kabinet gebeurt van de president. Het lijkt dat het een kippenhok is geworden daar. En dan mitaki na mij tegen mitak. Maar dan kon ze kabinet-president, vicepresident, lijkt op een kippenhok. Lijkt op een erger dan een supermarkt. Kom pay en gwe. Je moet voor alles betalen. Dan zie je die andere gaat vechten voor posities. Mensen, het gaat niet om jullie meer. Het gaat niet om Sranan meer. Het gaat duidelijk. Family and friends. Family and friends. U hebt de VP toch gehoord? Ja, we gaan het niet kunnen opgeven. Het gaat niet om Sranan. Als je daar een benoeming zet, laat het om Surinamers gaan. Nee, die moet ambassadeur worden, want die wordt geen ambassadeur. Anderen worden weggestuurd naar India, want hij is kritisch. Want Hippokip kan niet tegen hem. Hij moest naar India als ambassadeur. En dan ga je dit soort rommels krijgen, president. Want je luistert naar mensen die het menen met deze natie. En dan ga je nu komen met alle soort sociale programma's. Daar ook corruptie erin is. Kom maar Arkemi Pokwara mensen. Mensen, een prettige middag hoor. Share jullie deze video voor me hoor. Alsjeblieft. Share zoveel mogelijk voor me. Hé mensen. Kom maar dansje share. Dat is voor me stress. Maar Arkemi probeer het zo. Dan ga je een beetje buiten komen hoor. Corruptie jong. We voeren jong. Mensen, ciao ciao. Ik ben er weer. Check maar. Hey, sorry. Wat was koppen? Nikeri, we komen. Morgen zijn we Nikeri. De mensen van Nikeri, de volgers van Nikeri, die mij willen spreken. Ik heb een aantal afspraken al. Maar er zijn meer mensen van Nikeri die klachten hebben van grond. Die voor de voerman die zie. Je kan app me. Maar app is geen vrede. Love you mensen. Ciao, ciao.